is een residentie waarin wij een werk gaan maken voor Oerol. En het wordt een geluidswerk met tekst en het gaat iets met Grien te maken hebben. En gedurende deze residentie van 2 nachten, dus 3 dagen, gaan we het eiland eigenlijk in geluid exploreren. En we laten ons ook inspireren door Grien om zo tot een werk voor Oerol te komen. Nou, ik moet zeker nog een beetje acclimatiseren, zeg maar. We kwamen hier met wat bepakking, dus die hebben we natuurlijk naar het huisje moeten brengen. Of ik er wat mee kan? Ja, ik kan hier zeker wel wat mee. Ik kom natuurlijk wel wat vaker op het bad, maar op deze plek ben ik nog niet eerder geweest. En ik ben ook wel benieuwd hoe het zal zijn als we hier morgen wakker worden. Kijk, nu zijn we nog met de ploeg, jij bent er. Er zijn mensen van Natuurmonumenten. Als die straks vertrokken zijn, dan zijn we hier gewoon echt alleen, zeg maar, op het eiland. En dan gaat het eigenlijk pas echt beginnen. Ja, wat je zou kunnen zeggen is dat we werken met geluidssignalen die we opvangen. Verschillende signalen van, misschien wel zoals dat zendetje wat hier uitkomt. En dat gebruiken we als bronmateriaal eigenlijk om daarmee geluiden of eigenlijk een compositie te maken. Dat is een instrument dat we al hebben gebouwd. En voor dit project zullen we dat als instrument gaan inzetten. En dan gaat het meer ook om uit te beelden, om het maken van contact en het uitdragen van een boodschap. Zoals hier eigenlijk natuurlijk de mensen die hart hebben voor dit eiland, die willen graag die boodschap ook uitzenden. Dus we zullen dat baken eigenlijk gebruiken om het uitzenden van een boodschap. In alle ruis van allemaal andere boodschappen die er in de wereld zijn. Ik hoorde net al toen we daar verderop in de verte liepen, meeuwen die opstegen omdat er een roofvogel aankwam en ook andere vogels. Dus ik denk dat er wel interessante geluiden hier te vangen zijn. En ik hoorde van de vogeltellers dat er 's nachts hele mooie vogelgeluiden van de vogels die zeg maar overdag niet durven zich te laten zien vanwege de roofvogels. Dat het 's nachts ook heel erg mooi klinkt. Dus ik denk wel dat er mooie geluiden op te nemen zijn.